Trainer Juri Koolhof had voor de wedstrijd zijn maatregels nam. De opvallendste? Onvierder Koen Brak moet zijn Haarlem de bank warm houden. En daar is net elke niet in het mee eens. Nee, ik was het er niet mee eens. Maar kijk, dat zijn dingen die beslissingen worden genomen. Maar ik vind dat als je trainer zijn, dat je altijd je aanvoerder moet steunen. Koen Brak is normaal de aanvoerder. Jij de tweede man, maar ik zag geen band. Wilde jij geen aanvoerder zijn? Nou, ik wil hartstikke graag aanvoerder zijn. Maar Koen is onze aanvoerder. En ja, als ik slecht gaat, dan denk ik niet dat het juist is om meteen je aanvoerder ernaast te zitten. Mag je trouwens voetballen zonder aanvoerder? Ik had een band om. Ik heb hem nooit gezien. Nee, hij zat namelijk onder mijn shirt. Zonder zichtbare onvierder had Cambuur het in de eerste helft dreig om het spul te matchen. De eerste kans is voor Haarlem via Marvin Wijks. Dit voorbij aan Hooiboer, maar de inzet is te slap. De eerste goed erin de onval van Cambuur ontstaat via Sander van der Heijden. Die brengt de bal bij Rashid El Khalifi. Haarlem krijgt de bal in eerste instantie net voort. En de bal komt dan bij Kerst Hofman. Hij had goed uit en in de rebound Rashid El Khalifi. Maar dan zit het gelukkig net mooi. Je geeft een paar keer gas en dan komen ze toch wat meer in de problemen. Alleen we kunnen het niet omzetten in goals. En dat is een beetje ook het probleem wat we hebben natuurlijk. Haarlem komt dan eens alleen maar om te counteren. Ze wachten op de momenten en via de rappe Marvin Wijks komen die direct. Van de goal Boetjen horen. Maar Peter van der Vlag die zit ertussen. Daarmee is het gevaar nog net voort. Want dit is Burgzorg, die gaat eenvoudig om Hofman heen. Hij houdt var en tussen de verdedigers van Cambuur maar Marvin Wijks de 0-1 ondertekenen. Ongelooflijk hoe makkelijk dat gaat. De rechtdekking komt te let. Er wordt slap verdedigende en Marvin Wijks maakt het 0-1. We komen er één keer heel goed uit en maken nog een goal ook. En dan is het eigenlijk onvoorstelbaar. Maar ja, je zit absoluut in de hoek waar de klappen vallen. Je ziet vanaf het begin dat zij de intentie hebben om hier te komen om te counteren. Meer doen ze niet. En, de eerste goal mag gewoon niet gebeuren op de achterlijn. En, het zit gewoon allemaal nu even, het zit gewoon tegen. Toch krijgt Cambuur nog voor het skoft 2 kansen om op Bliekse hechten te komen. Het gevaar komt via de beide backs. Dit is Van Noord. Maar hij rekt de bal correct net goed. En die tweede kans is voor de orenback. Jeroen Ketting paast op Barakat. En voor de goal ziet Kazali Jinka Kazal. Maar zijn Scott gaat correct jonken. In de tweede helft brengt Juri Koolhof Marinus Dijkhuizen. En die wordt voort in stelling gebracht. Maar René Ponk zorgt ervoor dat de bal oer de goal heen gaat. En uit de corner die daarop volgt. Is het op een ei Dijkhuizen maar gevaar. En zal lijkt er wat meer vuur in het spel te komen bij Cambuur. Maar aan de andere kant bloedt het oppassen van het Tjenstjet van Haarlem. Want ze komen er bij tijden vlug terug in. Dit is Marvin Wijks. Bij de tweede peel wordt de bal veromkopt en dan is het Amanda, schitterend dochter het. Maar wat een tijd krijgt er om uit te heljen. Xavier Amanda, net één van Cambuur die het ingrijpt en dus 0-2. Ja, er gaat natuurlijk wel iets gebeuren dat je onderweg bent om proberen om zelf nog een goal te maken. Dat je dan ook dan denkt van, dan komen ze één keer weer bij ons voor de goal. Gooi je een grote voorzet eruit en die valt eigenlijk in niemands ruimte, wordt teruggekopt. Jongen mag draaien, mag hem binnenschieten. Ja, dan zeg ik, ja, dat mag dus niet gebeuren. Want dan moet je er wel volop met je ziel en zaligheid en dan moet je hem blokken. En dat gebeurde dus niet. Heel even met Cambuur dan nog hoop je dat er wat in zit. 10 minuten voor tijd scoort René van der Wij. Prima aanval, prima goal, maar het komt te laat. Van der Heijden neemt de bal goed aan. En Van der Wij zit aan kleren om binnen te tikken. Maar het is niet meer wurg. Nee, alleen statistieken. Meer is niet. Want het slotoffensief draait op neer uit. Haarlem beslist de wedstrijd met een counter. Burgzorg kan alleen op Peter van der Vlag houden. Hij omspeelt hem en maakt het in draaien. En dus verliest Cambuur op een ei. Dit zijn de dingen die je liever niet mee wil maken. Jullie niet als journalist zijn als je boven op Cambuur steekt en de supporters niet. Maar mijn eigen spelersgroep ook niet. En daar horen wij ook bij als technische staf. En wij hadden dit liever ook niet gehad. Maar
net wat ik al zei, we hebben ons hier naartoe gebracht. En wij zullen met z'n allen gewoon overeind moeten blijven. En het voortouw moeten nemen. En de spelers zullen daarin mee moeten. En we zullen ook heel deze week weer kijken. Die het snelste zijn kopje leeg heeft en mee wil. Die kan dan ook weer mee naar Emmen toe. En die jongens die echt teleurgesteld zijn en er niet mee om kunnen gaan. Ja, die kunnen wij dan op dit moment ook niet gebruiken. Dus het wordt nu ook absoluut een mentale slag.